Salutorium eum intende. Domine, ad apio fando me festina. Gloria patri et filio, et spiritui sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. O Lux Beata Trinitas, et principalis unitas, iam sole scendit in Deus, in funde lumen cordibus. Et maram et audum carmine, et ebecemur vespere, de nostra supplex gloria, per cumta laudet segura. Deo Patris et gloria, et usque soli filio, cum spiritu para, et nunc et in perpetuo. Amen. Sempiterna Trinitas, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Dixit Dominus, Domino meum, sede ad extris mei. Potentiae tuae emite Dominus ex hico. Dominare in medio inimicorum tuorum. Rafit Dominus et non penitebit eum. Tu es sacerdos in aeternum secundum ordine Melchisedec. Sicut erat in principio, et nunc et semper,
et in saecula saeculorum. Amen. Laudem dicite Deo nostrum,
servibus. Et qui dimittis eum posiliat magni, quoniam regnavit Dominus Deus noster omnipotens. Gaudiamus et exultemus et demus gloria Dei. Et quia venerum consile omnium. Et nunc solibus preparabis et. Gloria Patri et Filio. Et Spiritui Sancti. Uit de Efeziërsbrief. Beijvert u de eenheid van de geest te behouden door de band van de vrede. Eén lichaam en één geest, zoals gij ook geroepen zijt tot één en dezelfde hoop waarvoor Gods roeping borg staat. Eén Heer, één geloof, één doop. Eén God en Vader van allen, die is boven allen en met allen en in allen. Thank you.
Tot o corde per
magnificat. Anima mea Domino. Et exultat in spiritus meus. In Deo Salvatore meo. Quia respexit humilitatem ancile sobe, et cenim ex hoc beata me dicent omnes generationes. Quia fecit victimaria qui potences, et sanctum nomen Deus. Et misericordia eius in progenies et progenies timenti pos eo. Feci potentia miraculos tuo, dispensit superbos mente deposuit potentes de sede, ed exalta fit humiles. Isto morientes implede fit omnis, et divites dimisit in Shepit Israel pauper suo. Recordatus misericordiae. Sic ut locutus est ad patres nostros. Abraham et semini eius in secula. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto. Sic ut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Geprezen zij God, de heilige drie-eenheid. Heer aan u, Vader, Zoon en een heilige Geest. Vader, God van eeuwigheid,
zend in naam van uw Zoon de Geest over uw kerk. Bewaar haar in eenheid door de band van waarheid en liefde. Heer aan u, Vader, Zoon en Heilige Geest. Heer, zend arbeiders naar de oogst om alle volkeren tot uw leerlingen te maken en hen te dopen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Heer aan u, Vader, Zoon en Heilige Geest. Heer, sta allen bij die vervolging lijden om de naam van uw Zoon, want gij hebt hun uw geest beloofd, die door hen zal spreken. Heer aan u, Vader, Zoon en Heilige Geest. Heilige Vader, laat alle mensen de waarheid kennen, dat gij met het woord en de geest één God zijt. Heer aan u, Vader, Zoon en Heilige Geest. Heer van al wat leeft, roep de doden tot de heerlijkheid, waarin gij, Vader, met de Zoon en de Geest in volmaakte eenheid leeft. Heer aan u, Vader, Zoon en Heilige Geest. Onze abdijgemeenschap gedenkt vandaag het overlijden van zuster Ava, frater Diederik, broeder Pancratius van Riel uit Poppel, overleden in 1553. Leonardus Pulings uit Helchteren, pastoor te Balen, overleden in 1651. Maximilianus Everaerts uit Ramilly-Offu, kloosterling van de abdij van Heiligsem, pastoor te Ciplet. Bij het herstel van onze abdij in 1834 schoot hij veel boeken aan onze bibliotheek. Hij overleed te Tienen in 1846. Milo Klerks uit Tessenderlo-Schoot, eertijds pastoor te Messelbroek, overleden in 1954. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worde geheiligd. U wij komen, u wil geschieden, op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Uw woord van waarheid, Vader, en uw geest van heiligheid, hebt gij de wereld ingezonden om het wondervol mysterie van uw God zijn aan de mens te openbaren. Geef dat wij in het oprecht belijden van het geloof de eenheid erkennen van uw heilige drievuldigheid en dat wij u aanbidden, God in macht en majesteit, door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Amen. En met uw geest. Amen. Benedicamus Domini. Oh.
Pater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum fari. Ea ergo, advocata nostra, in ostubos, misericordes oculos, ad nos conferti. Et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Gedenk onze lieve vrouw van het heilig hart, al het wonderbaar dat de Heer voor u heeft gedaan. Als de gezegende onder de vrouwen en moeder van Jezus, hebt gij hem trouw gediend tot onder het kruis. Hij liet u delen in zijn heerlijkheid en gaf u macht op zijn hart. Bied hem onze lofprijzing aan en onze dank. Geleid alle mensen naar de bron van levend water dat uit zijn zijde is gevloeid. Verkrijg voor de wereld hoop en vrede, barmhartigheid en heil. Luister nu ook naar ons gebed en zie neer op ons vertrouwen. Help ons te leven zoals Gij in de liefde van uw Zoon, opdat zijn rijk komen. En toon dat Gij onze moeder zijt. Amen. Onze lieve vrouw van het heilig hart, bid voor ons.